rijden. Vind je het fijn? Ja, dat dacht ik al. Oké, ik ga. Stoppunt. Staat die nog aan? Ja. Oké, doe maar. Shit, snel, kom de auto! Mijn knieën. Dat brandt. Dat weet ik. Ook al is het ijs. Kenteken staat het, misschien staat het kenteken er niet op, hè? Ik ging naar het kenteken. Ik ging naar het kenteken. Jij bent. Dat zie ik. Hey, hij moet poepen. Hij heeft geen wc. Au. Dat snap ik. Oh, Lekker. reet. Dit was een heel leuk filmpje. Wat?